Jacob van Lennep was een bijzonder auteur. 19e eeuw schreef historische romans. Ferdinand Huik is een van zijn bekendste werken. Maar niet alleen schrijver, vervulde tal van functies, was politicus, zat in de Tweede Kamer voor de conservatieven. Bekend is ook dat hij de waterleiding heeft aangelegd, tenminste dat bedacht heeft hoe dat allemaal moest en het belang daarvan heeft onderstreept, van Haarlem naar Amsterdam. Van Lennep bezorgde ook verschillende teksten, de Max Havelaar onder andere, maar ook het werk van de schoolmeester en het veeldelige werk van Vondel. Van Lennep, een bijzonder schrijver. Hier ligt Van Lennep, dood en rot in aardrijks schoot. De man is secretaris, inspector, commissaris en ridder ook geweest van het Nederlandse beest. Rijksadvocaat daarneven en ook tot lid verheven van menige maatschappij, van het instituut daarbij. Hij heeft ook veel geschreven, zodat hij bij zijn leven de persen zwoegen liet. Professor was hij niet. Van Lennep ligt hier, die het nietsdoen heeft gehaat. Deed hij geen goed, dan deed hij kattenkwaad.